Hoe sta je vandaag de dag in het leven, Dries? Nou ja, ik ben behoorlijk bezig met elke dag is er wel iets. Is het niet gewoon een optreden in het land, dan is het wel een interview, dan is het wel iets met Dave, dan is het een tv-programma. Nu ben ik aan het voorbereiden, die presentatie in het Amstel Hotel. Ja, ik ga volgend jaar een avond doen in Ahoy in november. Het zijn allemaal dingen die je aan het voorbereiden bent. Dus er zijn maar weinig dagen dat je zegt, nou gaan we eens even helemaal niks doen. 6 jaar geleden nu. Hij heeft me altijd dwars gezeten. Dus misschien wel de slechtste dag geweest in mijn carrière. Dat ik bekend moest maken, het lukt niet. En nu gaan we er weer voor. En nu heb ik een paar goede partijen gevonden. Ja, dat ik eigenlijk verzekerd kan zijn ook van een volle zaal. Dat we al een basis hebben en dat ik zelf in het land bijvoorbeeld nog maar 3.000, 4.000 kaarten echt aan het publiek hoef te verkopen. En nou ja, dan lukt het wel. Dus volgend jaar rond deze tijd, dan is het zover? Ja, dan is het zover. Eind november moeten we de exacte dag nog prikken. Het zit vast aan een autobeurs die er dan is. De Rotterdam Auto Saloon. Dat hebben we niet meer in de RAI, maar dat gaat in Ahoy plaatsvinden. Dat is dus in die zalen eromheen. En daar wil ik ook een beetje van mee profiteren. Dat mensen naar die autobeurs gaan en daarna zo een sportpaleis inlopen en dan sta ik er. Volgend jaar december, dan spreken we elkaar na afloop en dan zeggen we van een mooi evenement geweest. Ja, of kom even langs met camera.